ben je met aan? Wij hadden de klok uithalen van eigen. Want die had wat slaagscheden in de klok. Dus die moest er even uit. En werd al gerestaureerd. Pakken we de boel in en dan roemen we de boven de boel op en dan gaan we naar de zaak. Gaat er naar transport van de weken. En dan gaat er op naar Asten. Naar Asten? Naar Asten. Asten? Asten Brabant. Oké. En dan werd er gerestaureerd. Dat ken je hem net? Dat was zelf net, nee. We hadden het wel uithalen. Dus, die zitten dus op de zaak al. En die werd ook gerestaureerd. Die begint hier weer aan in het slaan te krijgen. Dus dat is een uiteindelijke doel aan zwer. Wanneer moet die kleren wezen? Ik heb geen idee, Alex. Nee, dat waar kan ik net zeggen, dat weet ik net. Oké. Jawel? Hij is ongeveer klaar zo over 5-6 weken. En dan plaatsen we hem denk ik terug zo begin december. Wat ben jou dan? Ik ben de adviseur bij dit project. Dus ik heb uiteindelijk ook het rapport gemaakt en voorgesteld aan de eigenaar wat er allemaal aan moet gebeuren. Dus dat heb ik gedaan. En het is altijd maar de vraag of een rapport ook daadwerkelijk uitgevoerd wordt. Het heeft altijd met financiën te maken. Dus, maar in dit geval wel. Dus Ja. het is echt super. En wat nog wel bijzonder is, deze klok komt uit 1381. 1381 kun je ook helemaal zien. Dit zijn de x'en van Romeinse cijfer 10. Dit is de L en dan kun je helemaal zo rond. En dan staat er Anno Domini 1381. Ja, dat is gewoon zo bijzonder dat dat hier nog is. Zo. Dat is echt... kijk, we hebben allemaal meegemaakt, of niet meegemaakt, maar je kunt erover lezen. De klokkenvordering in 1943. En dat zie je hier dus ook nog. Hier staat echt in het wit nog op Nijekaart. Dus er is heel goed bijgehouden waar die klokken vandaan kwamen. Zelfs met nummer erbij en ook hoe belangrijk de klok was. We hadden allemaal een soort van statusnummer. Dus het is echt heel bijzonder dat deze klok terug is. Ja, dat het er nog is, hoor. Dat heeft zoveel eeuwen heeft die klok deze vorm al. En slaat het hier al in het mooie Friese land. Ja, dat is ongelooflijk. Echt ongelooflijk. Ja. Heel veel mensen weten het ook gewoon niet, omdat de klok het altijd wel doet. Hè? Maar goed, in december weet iedereen het. En is het nou voorlopig even stil in Nijmegen? Het is nu voorlopig even stil in Nijmegen. Ja. Ja. Maar dat is van God te duur. Ja. Daarna gaat het weer flink tekeer, hoop ik.